en welkom bij alweer een nieuwe video. Leuk dat jullie er weer bij zijn. Vandaag heb ik een video all about the hair. Ik heb vandaag drie leuke haarstijlen die elk onder de 5 minuten gefixt zijn. En toch weer eens iets anders zijn dan een klassieke paardenstaart of gewoon echt snel snel. Dit is ook snel snel, maar gewoon weer een hele leuke andere twist op iets wat je gewoonlijk draagt. Deze haarstijlen zijn echt perfect voor de komende zomer, festivals, wanneer je haar echt gewoon perfect moet blijven zitten, heel de dag door en dat je daar gewoon echt niet aan wilt denken, maar er toch niet veel tijd voor hebt. Dus laten we beginnen. Ik heb voor deze video mijn haar gewassen met de Nivea Diamond Gloss Care, de shampoo en een verzorgende conditioner. Ik gebruik altijd shampoo gewoon boven op mijn hoofd en laat ik dan gewoon uitspoelen door mijn haarlengtes. Dus ik was mijn haarlengtes zelf niet. En mijn conditioner gebruik ik natuurlijk altijd op mijn haarlengtes om alles weer mooi te verzorgen. Ik ga beginnen met de Boho Headband, de gemakkelijkste haarstijl van de drie. Volgens mij ook de snelste en de meest ideale voor de festivals. Ik begin voor deze look met het doorkammen van mijn haar om zo weinig mogelijk klitten te hebben en om het allemaal zo glad mogelijk te maken. Vervolgens breng ik mijn haarbandje aan en omdat ik vrij glad haar heb, had ik misschien wel een beetje haarspray over mijn haar kunnen gebruiken, dat het iets steviger blijft zitten. En dan is het eigenlijk super simpel. Je brengt gewoon strenge haar naar achter en die trek je door de haarband, zodat je eigenlijk zo weinig mogelijk haarband nog ziet. Dit herhaal je eigenlijk met altijd nieuwe stukjes haar. Ik heb altijd het vorige stukje er ook nog bij gepakt en dat trek ik er dan door. En op het einde heb ik alles iets losser getrokken, net zoals dat je ook met een vlechtje doet. Ik heb vooraan wat plukjes losgetrokken om het allemaal iets nonchalanter te maken. Et voilà! Een beetje haarlak erbij om het allemaal heel de dag te laten zitten. En klaar! De tweede look is de triple braid. Perfect voor als je een bad hair day hebt of voor als je eens je haar niet hebt kunnen wassen. Het gebeurt ons allemaal wel eens. Super mooi en toch wel een leuke twist op de gewone vlecht. Ik begin voor deze look met het aanbrengen van een beetje mousse om het gewoon allemaal iets steviger te laten zitten en wat textuur aan mijn haar te geven. Ik merk dat dan vlechtjes altijd veel beter blijven zitten. We gaan in totaal 3 vlechtjes maken, zoals de naam het al zegt, triple braid. En je begint aan, maakt niet uit welke kant van je hoofd, een plukje vooraan te nemen en helemaal tot onderaan te vlechten. Je kan altijd wat extensions toevoegen, clip-in extensions, om deze look een beetje dramatischer te maken. Ik heb het nu gedaan met mijn eigen haar, omdat ik het graag zo wilde laten zien. Dan aan de andere kant van je hoofd, in het midden, maak je een tweede vlechtje aan de kant waar dat je je vlecht gaat willen maken. Die pin je eventjes weg, die hebben we straks pas nodig. En je trekt al je haar naar de zijkant van het middelste vlechtje. De rest van je haar vlecht je gewoon helemaal door elkaar zoals je gewend bent. Ik trek altijd al mijn vlechtjes een beetje uit elkaar, zodat ze dikker en voller lijken, omdat ik natuurlijk vrij dun haar heb. Vervolgens neem je je vlechtje van de zijkant en die pin je langs achter erbij. Je ziet, ik heb vrij kort haar, dus het komt niet helemaal tot daar. Daar zijn extensions altijd wel leuk voor. En de vlecht die je in het midden hebt gemaakt, leg je eigenlijk over je andere vlecht. Omdat mijn haar niet helemaal tot beneden kwam, heb ik hem er mooi doorgetrokken. Gaf wel een heel leuk en nonchalant effect. Ik vind dat het wel leuk als kapsels iets rommeliger zijn. En dit effect vond ik ook wel echt super tof. Als laatste heb ik de Loop Chignon. Iedereen kent wel die donut die je achteraan in je haar steekt, maar dat kan je ook gewoon creëren met je eigen haar. Om te beginnen verdeel ik mijn volledige hoofd in 2 gelijke delen en vervolgens begin ik te twisten. Dus de bovenkant van mijn haar twist ik naar binnen, allebei naar elkaar, tot zeg maar, ja, tot het einde van je hoofd. Dit zet ik vast met een doorschijnend elastiekje. Die heb ik trouwens doorheen de hele video gebruikt. Die kan je gewoon goedkoop vinden in je eigen haarkleur. Langs de andere kant doe ik hetzelfde en ik pak zeg maar altijd een paar stukjes erbij. Dat vond ik gemakkelijker en dan kan je ook hoger beginnen. En ook dit zet ik weer vast. Dan heb je eigenlijk 2 paardenstaartjes. De resterende paardenstaarten draai ik in de helft naar de omgekeerde kant van daarnet en zet ik ook weer vast met een elastiekje.
Ik trek beide stukken bij elkaar en die pin ik mooi vast. Je kan echt zo strak of zo nonchalant doen als dat je zelf wilt. En op het einde van mijn haar stop ik nog een elastiekje. En dan rol je eigenlijk gewoon alles naar onder. Het is de bedoeling dat het zeg maar een beetje in je nek ligt. Dus als je meer haar hebt, gaat dat ook nog dikker eruit zien. Maar dit is ook weer een super nonchalante en leuke look. En dit waren ze alle drie. Voor meer informatie over alle producten die ik vandaag gebruikt heb, linkje in de beschrijving. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden en dan zie ik jullie de volgende keer weer. Bye!